Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joep met optredens van Colin Enrico, Annemarie Lindeboom en Chicago Mike. Stop my digging. Hold on a minute. Ain't no time for wigging. I feel the blues of the world on my shoulders now. I feel the blues of the world. $1. Life is getting freaky, but my tails are getting taller, yeah. I feel the blues of the world on my shoulder now. I feel the blues of the bring the crop in. Gotta reap the corn, cause this ain't jiffy poppin'. Feeling like a minnow, just swimming through this sorrow. Wake up in the morning and try again tomorrow, yeah. I feel the blues of the world on my shoulders now. I feel the blues of the world. Ja, we nemen hem Chicago Mike. Ik wil de louter Mike nemen, want hij is hier vaak te vinden met zijn Friese collega's overigens. Fantastische bluesmuzikant. Hij had een nieuw album uit. Hij had binnenkort nog schreeuwlessen van mooie noemers in Italië. En hij wil ook nog weer verhuizen in een van de Baltische Staten. Hoe het verhaal zit, dat krijg je hem straks. Van Chicago Mike Beck. In ieder geval ben ik blij dat hij hier bij u te gast is. In deze studio van Noorderwien. En dat kijk ik zeggen van een man die het Friese roots had. Colin Enrico.
rich will be poor and poor is poor. Yeah, power fighters is a house of cards. Yeah, and it's about to collapse and it will fall. Oh, will fall. Yeah, not survive, not survive. And all will fall. Yeah, and not survive, not survive. Yeah, the land will be oh yeah, no yeah. No good, no bad, nor in between. Balance light and dark, you wear a crown. Yeah, when we'll run and hunt you down. Oh, life will face you in a choice. Yeah. Oh, are you gonna stay or are you gone? Oh, communities live primitive. Yeah. Major danger of society. Yeah. Back and forth, the history. Yeah. Control and oppress humanity. Oh, will fall. Yeah. And not survive, not survive. Yeah. And all will fall. Yeah. And not survive, not survive. And all will fall. Yeah. And not survive, not survive. And all will fall. Yeah. And not survive, not survive. Simmerse klanken en dat in deze jestperiode. Colin Enrico. Ja, dat klinkt net echt heel Fries. Het bolle Frieske paken trouwens. Die komt uit Donkerbroek bij. En hij en de Healers zullen straks nog bij ons optreden. En ja, we praten ook even een piep van. Hij had weer al je plan. Hij komt echt over de hele wereld. Ja, dat is een prachtig verhaal. Mooi verhaal vind ik ook. Al jarenlang trouwens. Annemarie Lindenboom. Ze is een hele creatieve dame. Ze heet er Joert West. Ze zit bij mij op de bank. En elke keer als ik komen in de stad. Hoe is het? Dan had ze meestal al wat projecten bij de kop. Dus ik denk, nou kom eens even del. Want ze had intussen een album maken. Daar staan 6 nummers op. Maar ja, wat is het? Spoken word muziek. Ik ken haar zelf het beste. Freekje. Morgen is de beste Annemarie. Welkom. Dankjewel. Hoe is het bij jij? Ja, goed. Ja, heel goed. Ik vreet me even. We zijn best bij alle hier mee bezig. Nou, op het moment moet ik het eigenlijk wat rustig rondwaan, maar ik ben al stiekem met mijn nieuw project bezig, maar dat maakt nog niks hoe is. Nee, maar ik zeg op social media al best van, ja, tot december zoest het inderdaad even kalm onder. Ja, dat wordt het net, hè? Nee, en het had alles te meidje mijn poëzie weer. Ja. Is dat een beetje de wereld was nou insist? Want toen had natuurlijk volle media, een hele project georganiseerd door evenementen. Die poëzie, dat lukt op dit moment het meeste? Ja, wel een beetje, maar ik wil een hele grote ding gewoon dwaan voor de culturele sector en mij de culturele sector. Daar ben ik nou een hele grote mee dwaande. Is daar iets zo zitten? Begint nou weer wat te borrelen of net? Het is een onmogelijke vraag, maar ik stel hem toch even. Wat is die gevoel momenteel? Nou ja, de Justin Ljouw het altijd dat het geeft mij een soort curvebeweging van 15 jaar opbouwen au, en dan dondert alles weer naar beneden. Dat is juist eigenlijk oeral, maar meestal gaat dat heel geleidelijk aan. In Ljouw dondert iedereen continu naar 15 jaar in een ravijn en dan mag ze weer opnieuw beginnen. We zitten nu in die tijd, opnieuw beginnen. En dat is eigenlijk de mooiste tiert. Een leeg canvas, dus ik kan het alles weer opnieuw invullen. Ja, precies, ja. Ja, want een aantal cultureel ondernemers zoals die ben intussen nou ja, eigenlijk de provincie uitvlucht. Een aantal zitten in Grains. Die mag eigenlijk wel weer rondkrijgen. Maar dus hij is dat is juist de tijd dat je weer naar je ding dus bedenken kennen. Ja, en de tiert om het misschien eens een keer oors te dwaan. Daar ben ik heel druk mee dwaande. Hoe was je zelf bezig? Nou, ik ben nu op dit moment heel goed bezig om te zien van, goh, hoe kunnen we nou als sector samen ervoor zorgen dat we net alleen nog maar afhankelijk zijn van subsidies, maar ik gewoon zelfredzaam ben in orendomein, mijn nieuwe projecten die het vierde keer dan alleen nog al een mooi festival organiseren en jou steeds maar yield. Ja, echt puur do it yourself dus een beetje. Ja. Ja.
Is dat een beetje voor de toekomst? En just de sfeer in de maatschappij, dat doch het vooral zelf, bouw dingen zelf op. En inderdaad net meer het handje ophoren dus? Ja, net meer het handje ophouden, maar het is net door het zelf. Het is juist heel prot samen waren. Ik denk dat we heel prot op eilandjes zitten. Ha? En de tijd is nou echt wel komen om die eilandjes te laten varen en samen de schouders eronder te zetten. Het is een aparte tijd, hè, wat dat op betreft. Ja. Het is wel een prikkelende tijd. Hè? Ja. Ik zeg er mag er nou bij wijzen. Ja, dit is de mooiste tijd. Het is er prachtig uit trouwens. Dankjewel. Is dit een nieuwe look? Nee, dat is wel... Het past bij mijn album. Dus de show die eromheen zit is helemaal in steampunk-stijl. En toevallig is het nog bijna Halloween. Dus ik dacht, ik hier de keuze of ik in van gewoon... of ik in nou all out. Ik ben all out gang. Ja, ik moet net litten. Ben ik helemaal blij mee. Goed. Ja. We praten straks een piepje veel, want we gaan praten over dat album wat ze maken had. Ja, spoken word, muziek, alles terug kon hinnen. Nou ja, Halloween, prachtig shirt ze eruit. En die show natuurlijk, die ze opvieren gaat. Nou goed, maar ja, ik vreeg om even in de hoeken van de studio alvast een fabrilketje aan van dat album. Dit is een live in Noorderwien, Annemarie Lindeboom. Ik wil geen romantisch gedoe met lepeltje, lepeltje. Ik wil kwijlen op jouw borst en stiekem steeds meer op jouw helft van het bed liggen. Ik wil wakker worden van een scheet en niet weten of die van jou of van mij komt. Ik wil een lamme arm waar jij tegenaan in slaap bent gevallen. Ik wil geen romantisch gedoe met tegelijkertijd in slaap vallen. Ik wil wakker worden met wallen omdat jij in je slaap tegen me aan zat te galmen. Ik wil geen romantisch gedoe met lepeltje, lepeltje. Want soms is het gewoon kont tegen kont. En ik wil geen romantisch gedoe met toetjes delen. Want ik wil gewoon mijn toetje en stiekem ook nog wat van die van jou stelen. En ik wil geen romantisch gedoe waarin jij mijn andere helft bent. Want ik ben gewoon één en jij bent die ander. Ik wil niet de hele dag met je samen zijn en ik wil je ook niet constant missen. Ik wil met de deur open pissen en er niet over na hoeven denken dat je dat misschien wel wilt missen. Ik wil geen romantisch gedoe met lepeltje, lepeltje, toetjes delen of alleen samen compleet zijn. Ik wil jou en ik hoop jij mij, zoals we zijn. Ja, is het een gedicht? Is het spoken word? Is het gewoon een nummer? Zodat wij dan een band aankondigen? Lepeltje, lepeltje. Want dat is in ieder geval de titel van dit stuk. Wat is het eigenlijk? Hoe jost het zelf? Was toen ook correct niet in hast? Nou, het is spoken word, mijn muziek. Dus, en ik had de muziek zelf maken. Dus ja, het is misschien wat nice. Misschien wordt het al heel volle die. Vroeger werd het natuurlijk heel volle die in spoken word, mijn muziek erachter. Ja. What's the story? Hoe best ze achter de tafel zitten hier om eerst muziek te maken of wie in de teksten er eerst? Nou, deze tekst is al heel lang daar. En die had ik wel eens vroeger zonder muziek hier alles verdragen. Dus in dit geval ga ik er muziek erbij maken. Maar dat komt eigenlijk alle keer uit de coronatijd. Toen mochtest als makker, als artiest, die zelf ontwikkel je. Op een gebied waar je normaal geen tijd voor had. Want ja, dat is toch 10 uur. Vanuit de gemeente, wie er een ontwikkeltraject van. En toen dacht ik, nou, ik wil altijd eigenlijk wel graag mijn eigen muziek maken. Maar ik had er helemaal geen verstand van. Ik kan nog nooit iets mijn muziek dienen. Dus daar ben ik heel enthousiast om begonnen. En vol enthousiasme dacht ik dat ik in een jelly wel zo'n nummers kon maken. Inclusief het helemaal leren kennen van zo'n programma als Ableton. En alle dingen die stem mij kist. Nou, toen hier 3 nummers een beetje kleren. Nou, dat vind ik al heel wat. Ik bedoel, het is wel echt screwen wat dat onbelangrijk natuurlijk. Ja, het is echt wel pittig, maar goed, nou willen we dan bijna 2 uur verder. En nou is er een album. Hoe heet het?
Het album heet Instantané. En dat is een oude fotografiemethode uit het eind 19e eeuw. Om toch hele snelle, rauwe, pure momentopnames te maken. En eigenlijk het hele album gaat over momentopnames. Dus elk stukje, elke tekst is een momentopname. En dat komt voort uit het feit dat toen ik in mijn burn-out zie, toen kwam ik erachter dat ik eigenlijk in mijn burn-out zie het, omdat ik te weinig stilstand hier bij momenten van betekenis. Elke keer als er iets gebeurt waarvan stinkt, je mag eigenlijk even bij stilstaan. Dan wist dan weer met het volgende bezig. Want dan moet ik gewoon bjatskippen hellen weer, of dan moest dan weer naar de volgende afspraak. En dan verjist om er even bij stil te staan. En op een gegeven moment hellen me dat in. En toen had ik al die momenten beschreven. En daar ben ik eigenlijk nooit meer mee ophouden. Nou, elke keer dat ik denk van, dit is een belangrijk moment, dan beschreeuw ik hem. Ik al eens maar een kwartier. En dan komt de hele tekst uit. Nou, en daar ga ik muziek bij maken. En een album opmaken, was het even nou verteld. Goed, dan is er een album, er is een inhoud, er is een tekst, er is muziek. En dan is het naar een show. Wat is het een show om heen te bouwen? Ja, Is daar al wat over vertellen? Ja, er al een beetje te horen. Meestal, hè? Ja. Ik dacht, dat ik dan een show mijn muziek is door. En dat hele eind 19e eeuw. Dus ik dacht, vet cool. Die Victoriaanse steampunk met Max-achtige stijl. De tiert die het chillstje. Dus de radertjes van de tiert. Nou, toen ben ik helemaal losgegaan. En toen kwam er een hele grote steampunk show uit. Maar heel veel lucht en rookmachines en een dikke punkband tussentro. Vuurspuwers. Dat zit er alle keer omheen. Dat wie in 2022, toen ik een peer noemen zou. En dat wie ik even om te proberen. En toen vorig jaar had ik bij de museumnacht in het Fries Museum had ik dat heel oorzien. Toen koest in een hele lietse ruimte om mij heen staan. En dan koest om het kwartier een moment beleven. En dan weer de hele zaal oors onkleid. Met orenluchten en orenfiguranten. En dan wie is er niet een onderwetter. Of dan wie is er niet een echt... bij Lepeltje natuurlijk heel warm en blied. En, zo is dat wel een keer wat mij nemen. Is het nog een keer op vieren? Wat ben je het plan daarmee? Ja, ik wil eigenlijk nou het album Kleren is echt een grote show nog dwaan. Daar ben ik nou nog mee bezig. Dus het album is ik nog net helemaal op Spotify, hoe een paar weken. Maar dan, dat komt nog, to be continued. Ja, precies. Ja. Dus maar dat zit in de eindfase dus. Ja. Dat wordt het net nog 2 jaar, ja? Nee, dan begint het met de kleren. Ja, met de kleren, ja. Al ik denk in de creativiteit altijd trok je het. Maar er is een punt staan van, nou ga ik wat doen. Ja, dus het wordt een album-release show die het echt nog wel heel erg... Die 2 combinaties van die eerste hele grote bombastische show... en dat hele intieme bij het Fries Museum, daar komt de combinatie tussen. Ik ben benieuwd. We gooien hem op de hechter, want als het Safir is, dan maakten we er zeker reclame voor. Zeg je het, Annemarie Lindboom, nog een nummer van het nieuwe album ervan. En wanneer het dus online is en wanneer die show komt, dat laten we zeker hier in dit programma. Dit is er nog een keer live in Noorderwien. Vandaag zit ik aan tafel. Ik kijk om me heen en zie de spullen die er altijd al waren, maar nooit van jou zijn geweest. Ik zie de berichten van gezamenlijke vrienden die nooit van jou zijn geweest. En ik zie de kleuren op de wanden die nooit door jou zijn uitgezocht. En ik kijk naar mijn wrijvende handen. De stilte is oorverdovend. Terwijl de platenspeler de beste plaat van Duke speelt die jou nooit echt geboeid heeft. Maar de kat, hij zit al 2 weken in de hoek te wachten tot je terug bent. Dus ik zoek naar de resten van ons leven. De overblijfselen van onze tijd. Maar het brengt knopen in mijn maag, omdat de aanknopingspunten al jaren verstoppertje spelen en er geen buurtvrij meer mogelijk is.
vandaag zit ik alleen aan tafel en besef dat ik dat al een hele tijd samen met jou heb gedaan. De grond valt onder mijn voeten vandaan. Het is los zand met gebroken gevels en gespleten glas. Brokstenen van wat ooit was. Is dit een uitgesteld afscheid? Waar de tijd de overhand kreeg? Is dit het hartverscheurende afscheid? Over de houdbaarheidsdatum? Ik kijk naar de lege tafel en snak naar adem. Ik wil het niet, ik wil dit niet, ik wil je terug willen. Dus ik zoek in de ruimte naar onze intieme hoeken. Ontwikkel een blinde vlek voor de vele plekken van onze wrijving. Ik til geweven kleden en gevlochten gordijnen op, in de hoop dat wij daarin verweven zitten. Ontvlecht en ontrafel de draden in de stof die het waard maken om voor te vechten. Ik wil het niet, ik wil dit niet, ik wil je terug willen. Ik wil het niet, ik wil dit niet, ik wil je terug willen. Ik wil het niet, ik wil dit niet, ik wil je terug willen. Ik wil het niet, ik wil dit niet, ik wil je terug willen. Ik wil het niet, ik wil dit niet, ik wil je terug willen. Annemarie Lindeboom, gelukkig ben er nog steeds hele creatieve mensen op deze planeet. En zij is er een van. En gelukkig bloedt ik nog mooi wat in Friesland heen. En mooi dat ze trouwens dat hele muzikale verhaal dwat op te pakken in ieder geval. Dat verhaal is van mijn volgende gast. We gaan maar even zien aan het begin van het programma Walloors. Want hij speelt intussen al een hele tijd mee in de muziekwereld. Hij komt van origine uit Chicago. Werd het nou in Ljouwert, maar hij gaat nu ook weer verhuizen. Mr. Mike, welkom. Hoe is die in Liewaders? Ik niet begrijp het. How is your Liewaders? Mijn lievouders. My lievouders is very hartstikke slecht. Yeah. That's all I know. Oh, you can talk Frisian. Ja. Mooie dag? Ja, zei het, ja. Mooie dag. Let's talk in English. Okay, good. Bedankt. But you now live in Leeuwarden? Well, no, I'm just here for 2 weeks, or this 1 week for a couple of shows, and here to be on Noordwijn Live. Yeah. And then next week I leave for Estonia, Estland. What are you going to do there? I'm going to play folk music with a violinist named Rahel Azran. Yeah, you found a girl and now you're in love or something like that? Something like that, yeah. Okay. So, we have a duo called Rahel and Beck. And she writes beautiful songs and she makes me a better musician. She plays with symphony orchestras, and so she's challenged me to raise my game. Hij gaat dus weg verhuizen. Ja, hij zit nog natuurlijk in Ljouwert. Hij gaat naar Estland daar. Daar had hij een hele mooie dame getroffen. En dan gaat ik muziek met mij. Dat is een soort duo, folk duo. But now it's the blues. It's your new album. Yeah. What's the story? So, it took a long time. It's called Love, exclamation dingus. It's about time. Yeah. And why that? It took a long time. We started recording the first songs in 2006. And then Rick Meyer and Nico Arhasha and I started recording some new songs that Rick and I wrote together in 2018. Boy Brostowski playing drums on the first track, and then a drummer named Neil Daniels on the other tracks. And we got a Sugar Blue harmonica player playing on a couple of tracks. And that's a very big name, isn't it? Yeah, he played with Bob Dylan and the Rolling Stones and Willie Dixon and some of the greats. Frank Zappa also. So we were asked him to come to the TV show today, and he's in China right now. He's on tour in China. But maybe next time we come. Next time. Come. I hope so. And Robbie Stokes, who played with the Grateful Dead, is also on the album, and Nora O'Connor, and just a number of people that I've played with and performed with. But why took it so long? I have a song on there called I'll Get There When I Get There. It's kind of my personal theme song. It kind of applies in all areas of my life. But we have Rick and I are starting to write new songs already. And I've got a few songs I recorded at Fame Studios in Muscle Shoals with a guy named Spooner Oldham. And those will be coming out in less than 20 years. Because I'll be 79 years old by the time, if that takes that long. But hopefully it'll come out sooner. A lot of the time you're here in Friesland. You're working with Frisian musicians. Then you go back to America. You go now to Estonia.
Are you a wereldburger? Are you just a global guy, or do you have a home base somewhere on this planet? Chicago is home. It's Still home. It's still home. It's where I grew up, and it's where I grew up and where my mail accumulates. The postal service delivers. But you still got a home there, and you can play there, musicians. Yeah. There's a pocket of beans. We're called the Chicago Mike's Intergalactic Brother and Sister and Siblinghood of Big-Eyed Beans from Venus Dingus 7. And there's beans in Chicago. There's the Big-Eyed Beans from Friesland. Yeah. We got the Big-Eyed Beans from Brabant as well. And there's guys in Los Angeles, Italy, all over the world. Speaking about Italy, what are you going to do there? Yeah. Last year we did our very first Song Camp Italy. It was Song Camp. Yeah, it's a songwriting retreat where we had Susan Cattaneo, one of the songwriters from Berklee College of Music in Boston. We had a guy named Steve Poltz, who wrote many songs with Jewel, with some of her big hits, and John McCutcheon, who's a big name in the folk world. And we came together with about 37 songwriters, about 25 from the U.S. and about a dozen from all over Europe. And we had an amazing week in Ilazzi, Italy, just outside of Verona, at the San Felice Resort. We're writing songs and doing classes, and then jam sessions and open mics in the nighttime, and then a concert that closed it all out. We're going to do it again next fall with Freebo, who's the bass player for Bonnie Raitt for many years, and his partner, Alice Howe, and Matt Backer, who's a phenomenal guitar player, American guy, but living in London. He worked with Elton John and Cher and Steve Earle and a bunch of different people. So we're going to do it again next September 29th through October 5th in San Felice Resort in Ilazzi, Italy, and everybody's welcome. Songcampeurope.com. Back to the album. It's out now. What are you going to do? Is there a promo tour? Are you going to go do a club tour or something else with the album? Yeah, well, we did some we did the debut. The release party was in Paris, France, in Montrouge, just outside of Paris, last April. And we did some shows then. We did some shows in the U.S., and we'll continue to promote it. It's been getting some good spins on Spotify and a bunch of radio airplay here in Nederland, thanks to Hans Brewer. Thank you, Hans. And it's been, we're just trying to get the songs out to the people. And so we're playing a lot of them in our concerts now. We played in België last week, and we also played, where else did we play last week? Everywhere. Somewhere else in Nederland, in Brabant. And on the radio in Ridderkerk. And so this is our first time to really get out with these new songs. Perfect, ja, goed. Hij gaat ze hier spelen. Maar een fantastische band hier. Chicago Mike Back. Zorg even op Spotify met het hele album. Love, It's About Time. Is gewoon online te beharken. En mag hem live nog eens even zien. Doet hij vaak trouwens hier in Friesland onder oren, wel in scooters. Maar Joert in de Noorderwien studio. Live in Noorderwien. Flying straight up that golden highway. Thought my hands knew which way to steer. Speeding faster than the thoughts in my brain. Lost my mind, man, it cost me dear. Curve came quick, I never saw it coming. Lost my way, that's crystal clear. How the hell I end up here? A heart like mine was made to wander. Twisted road meets twisted mind. Blink my eyes, the world turns topsy-turvy. And I crash from golden dream to dark nightmare. How the hell did I end up here? How the hell did I end up here? How the hell did I end up here? How the hell did I end up here?
blues uit Amerika, Chicago. Of ja, blues uit Leeuwarden, want daar went hij op dit stuit even. Of blues straks uit Estonia, zat ze dan zelf nemen. Chicago Mike. Fantastisch om hij en zijn Frieske muzikale maat aan het werk te signeren. Zullen we kijken naar alleen aan het werk? En Azes doet hij nog een paar nummers met zijn healers, zeg ik maar even. Colin en Rico. Zo'n je net gauw zegt, die had een link met Friesland, maar dat had hij wel degelijk. Want Paken kwam je bij, hè, je opa? Ja, Paken komt oorspronkelijk uit Friesland. Dus ergens ik voel me hier heel erg thuis. Dus straks ga ik dan weer richting Den Haag. En dan voel ik toch wel dat ik mijn huis weer verlaat. Want Je komt hier vaak, hè? Ja, ik kom best wel vaak. En ik geloof ook dat dat ergens spiritueel mogelijk is. Ja, mijn opa komt hier vandaan. Dus ja, cirkel leven is rond en het is een cirkel. Dus, Nou ja, en je bent een man van de wereld. Je doet heel veel op gevoel. Misschien die open wereld, die horizonnen hier. Spreek je dat aan? Sowieso, de natuur is... wij zijn de natuur eigenlijk. Dus eigenlijk is het weer teruggaan naar jezelf. En hier zijn we dat toch een beetje kwijtgeraakt. En in Friesland is het toch nog mooie natuur. En ik vind hier mijn vrede en rust in mezelf. Dus dat is vooral belangrijk ook. Dus, Zeker voor je muziek. Die maak je weer gelukkig. Maak je nog steeds heel mooie muziek. Gaan we straks over praten. Stel even voor, wie heb je meegenomen? Hier rechts van mij Vincent Slot. Gitarist van de Healers ook. En we hebben elkaar leren kennen door heel iets anders. Ik heb de reggae eventjes losgelaten, want soms is dat wel goed om dingen even los te laten. Even afstand nemen. Daarna trekt het je weer gewoon terug. Want als het bij je hoort, if it's meant to be. En we gingen wat nummertjes spelen, wat rock, country, van alles. En zo hebben we elkaar leren kennen. En sinds dat we die skanke reggae-klanken speelden, zijn we nooit meer gestopt daarmee. En is hij nu ook bij de familie. Zo voelt het ook met elkaar. Dus, En de dames? Hier naast me Helga Albers en Priscilla. Zijn moeder en dochter. Dus ze zijn erbij gekomen ook als backing vocals. Dus de familie groeit alleen maar. En step by step gaan we vooruit. En zie ik toch dat er... mijn weg die ik voor ogen had, wat ik u zei 2 jaar geleden, dat het allemaal uitkomt. Dus... Ja, want je wilt de wereld over met je muziek, maar ook met je verhaal. Je hebt wel degelijk een verhaal te vertellen. Hoe ver ben je? Want ik zag, je gaat misschien nog naar Engeland toe. Ja. Je release regelmatig op je YouTube-kanaal fantastische nummers met mooie clips. Dus heel actief en fanatiek. Zeker, want dat is, creatie is iets... het leven bestaat uit... is een creatie. Dus dat is het belangrijkste. En ik blijf doorcreëren, want als ik niet kan creëren, word ik een beetje chagrijnig. En dan ook een beetje... Dus ik moet blijven... creativiteit is belangrijk ook voor ons als mens. Houdt ons dicht bij onszelf en toch het innerlijke kind brengt het naar boven. Hoe creëer je de muziek? Schrijf jij met hun of schrijf jij in je eentje? Nou, ik schrijf eigenlijk... ik doe alles in mijn eentje. Maar er is ook... we gaan ook binnenkort lekker samen, denk ik, wel een album opnemen. Meer lekker jammen met elkaar. Maar ik schrijf vooral de nummers zelf. En die spelen ze na eigenlijk. Zo is het. En ze spelen mee en veel optreden dus. Ja, zeker. Dus, en ook Friesland, weet je, welkom. Ik kom hier graag. Dus voor elke boeking zijn altijd welkom. Het gaat goed dus met jou? Zeker, goed, ja. Album, je noemt het al even. Concreet, ga je zo de studio in of moet het allemaal nog ontwikkeld worden? Nee, het is eigenlijk mijn album Homegrown Records. Alles is homegrown. Dus eigenlijk vanuit thuis wil ik ook laten zien dat je mooie creaties kan maken zonder dat het echt luxe hoeft te zijn. Dus alles is vanuit thuis gecreëerd. En ontstaan er mooie dingen. En komen er mooie cd's en een vinyl zelfs uit. Dus Hou ons op de hoogte. En mooi dat je er weer bent met de Healers, dames en heren. Colin en Rico, Machine Paken uit Donkerbroek. Dat is wel een mooi verhaal. Goed, dat levert in ieder geval hele mooie muziek op. En optredens hier in dit programma. Ik ben blij dat hij er weer is. En Colin en Rico en de Healers live in Noorderwien. Dream of a world where everybody knows what a home is. Dream of a world where money can buy life. Dream of a world no child is left at an orphan. Dream of a world no power and divide. Oh mother, can I cry your sorrow?
things you do, do, do. We love the way the things you do. We love the way the things you say, say, say. We love the way the things you say. Oh, why can't you see? We love the way the things you do. Why can't you feel? We love the way the things you say. Oh, the love in your eyes. We love the way the things you do. And your tears become wide. We love the way the things you say. Oh, and your hair soon be dreadless. Hand me hand to her. Oh, oh, oh. And your hair to your eyes. Here's a mirror to the soul. Oh, yeah. We love the way the things you do. You do. We love the way the things you do. We love the way the things you say. Say, say. We love the way the things you say. We love the way the things you do. You. We love the way the things you do. We love the way the things you say. Say, say. We love the way the things you say. Ik had dus mij het nieuwe album uit. Colin en Rico. Lekkere reggae klanken dus. Misschien een paar uur donkerbroek. Mooi verhaal nog. Goed. We beginnen even waarom naar de Friese, Amerikaanse en intussen Baltische bluesmuzikant. Neem ik hem maar even. Chicago Mike Beck. Maar als je een Friese maand nog een keer live in Noordwien. Driving forward, looking back. Spent my life, I'm still a hack. I guess there's nothing wrong with that. Driving forward, looking back. Living life out on the run. Kick my heels, I had my fun. Each fingertip, a day's new pain. I ain't going back again. Time unfolds and has for all eternity. Soon my radios, life grows from eternity. Ask me when, I'll answer till infinity. Dust in the wind, on the brink of his maturity. Driving forward, looking back. I guess there's nothing wrong with that. Spent my life, can't get it back. So I'm driving forward, looking back. Driving forward, looking back. Driving forward, driving forward, looking back. Driving forward, sign red, wrong way.
Zijn nieuwste album zit wel op de streamingsdiensten en je hoort dus bij u te gast hier. Maar de hele band, Chicago Mike Beck. Het zit ernaast op, deze aflevering van Noorwind. Nee, week ben er gewoon weg, maar alle je gasten uit alle hoeken van de verhoord, om het zo maar eens uit te drukken. Verleden week hiek Floor Bruisens je te gast, met haar hele band. Ze had de kleine prijs van Friesland op haar namerskreun. Ze zit ook nog op het Explore Noord Festival. En ze weer te gast en we hebben nog een mooi nummer van haar kleer te staan. Floor Bruisens live in Noorwind. Do you know me? Do you care? I've been lonely without you there, and anger does not suit me. Don't worry, I'm a good girl. Anger does not suit me. Don't worry, I'm a good girl. But you were a filthy man. Read my face in silence. Said I should shut up. Blurred my expressions. Turned my worth into dust. I'm not an angry woman. I am not what you fear. I'm not an angry woman. Don't leave me here. But you were a filthy man. I still see her in the corner, washing away all of her shame. She does not have blood on her hands, but did get dirty by your